2019 in ons land hoofdstad en de Urumqi en de Oeigoerse masker gebeurt. Die dag Karagandert Oeigoeren neemt de eigen Chinese vlag met de regering vragen over de Shogun-accident. Die dag, 10 dagen eerder in de Chinese provincie, in de belangrijke Shogun en de kinderspeeltje en de factory en de geboorte tussen de Oeigoeren en de Chinese vluchtelingen. En de avond en nacht de Oeigoeren slapen tegen de slaapkamer. Dan komt een paar duizend Chinezen met de ijzeren stoepen. Zolang aan de Oeigoeren mensen, gaan Oeigoeren die dag overleden. Daarom is aan ons land en de mensen in de gezin in de Facebook, in de YouTube die aan de filmpje, daarna de mensen boos op de Chinese mensen, ook Chinezen vragen waarom de oorzaak, waarom de Oeigoeren daar worden geslaan, doodmaken. Daarna gebeurt heel veel botsen tussen de Oeigoeren en de Chinezen. Dan die dachten we heel veel de Oeigoeren doodgeschoten door de Chinese armee, politie. Daarmee herdenken die dag. Oké, ik ga jullie uitleggen. Dit is eigenlijk ons poster. Dit is mijn familie. Dit is mijn familie. 90 van mijn familie is vermist. Meer dan 4 jaar. Ik heb helemaal geen contact. Nog leven. Gevangenis of concentratiekamp. Ik weet niet. Ook niet bellen, zo mogelijk doen. Ja, dit is mijn vader, moeder, broers, alles. Mijn familie. Je familieleven. Dit is eigenlijk ons land. Die Oost-Turkestan, jullie weten Tibet. Tibet en Oost-Turkestan occupied bij China. Hier is meer dan 7 jaar. Oké, wij gaan naar binnen. Kom meneer, ik ga jullie samen uitleggen. Heel graag.